Het is ontstaan omdat wij geld willen genereren voor Stichting Kinderhulp. En niet zo graag meer willen bedelen overal. En dat is best wel een onderneming. En we hadden zelf bedacht dat we dat veel beter konden. En zo is de Bobbus ontstaan. En met de gedachtegang dat wij dan 2 vliegen in 1 klap hebben. De Bobbus zal gaan rijden tussen de resorts, hotels en horecagelegenheden. Dat zijn dan ook onze partners die allemaal een eigen stopplek krijgen. En eigenlijk zal die dat rondje blijven rijden 2 kanten op, vanaf 5 uur tot, het ligt een beetje aan de dag, 12 uur of 1:30 s'nachts. Nee, we hebben 1 route, alleen hij gaat 2 kanten op. Dus de ene gaat linksom, de andere gaat rechtsom. Dus het is eigenlijk een vaste route. Het is een rondje, alleen zullen ze elkaar in het midden tegenkomen. Zodat de wachttijd wat korter wordt. En soms wil je niet naar Sorbonne moeten als je eigenlijk naar Buddy Dive wil bijvoorbeeld. Dus dan kan je beter de andere bus nemen, dan is dat sneller. Er zijn verschillende haltes. We hebben 36 partners. We hebben in totaal 24 haltes. Dus we proberen eigenlijk zoveel mogelijk partners op 1 halte te krijgen om de rit dat het niet zo lang gaat duren. Dus dat je niet 3 uur in de bus zit om bij Delphins te komen. Er zijn verschillende, dus bij Delphins, Buddy Dive. Er zijn 24 haltes, ik zal ze niet allemaal opnoemen, maar de route is vanaf Kralendijk Playa richting Hato. Van Hato richting Hillside en de kronkelweg naar Sorbonne. Van Sorbonne naar Belnem. Dan slaat hij nog even af naar Delphins en dan gaat hij terug via het vliegveld en via Plaza terug naar de stad. Een muntje, het kan alleen maar met muntjes, die zijn te krijgen bij de deelnemers. Dat is $5. Ze kopen ze voor $5 van ons en ze verkopen ze voor $5. Dus daar zit geen winst in voor beide partijen niet. En $2,50 van dat muntje, van de opbrengst, gaat naar Stichting Kinderhulp. Ja, en het is nu nog niet het geval dat je overstapt, want het is of links of rechtsom. Maar dat zal, als het straks eventueel uitgebreid gaat worden, zullen we daar zeker over na moeten denken hoe we dat gaan doen. Want dat zal dan aan een bepaalde tijd zitten. Maar dat is een heel ander, daar denken we nou nog niet over na. We gaan eerst dit doen. Stichting Kinderhulp is nu met een project bezig die kansenarme kinderen die geen zwemdiploma hebben, een zwemdiploma te laten halen. Sinds kort is er zwemles op school, maar de oudere groepen hebben dat niet gehad. Dat is een project wat nu loopt en er zijn nu volgens mij 64 kinderen die gaan afzwemmen. We hebben heel veel op de plank liggen, maar daar hebben we natuurlijk eerst geld voor nodig. Dus daarom is de Bobbus, hopen we dat dat een succes wordt. We willen bijvoorbeeld een wensbank opstarten. Het lijkt gewoon dat sommige kinderen zonder bijvoorbeeld ondergoed naar school gaan, omdat er gewoon geen geld voor is. Dan kan je denken aan computers die ze nodig hebben om hun huiswerk op te kunnen maken. Ga zo maar door. Fietsjes, van alles is er nodig en mogelijk. En we gaan dat echt bekijken zodra er geld vrijkomt van de Bobbus. En dan gaan we die projecten oppakken. Die stichting bestaat langer dan dat ik te werk. Ik denk een jaar. Iets meer dan een jaar volgens mij. De Bobbus gaat 1 maart rijden. De eerste rit is 1 maart om 12 uur 's middags. En er zijn ook een aantal mensen uitgenodigd, dus we gaan het feestelijk gaan we het doen. Een hapje en een drankje. En vanaf dan zal die 7 dagen in de week gaan rijden. We hebben geen eindperiode. Als dit een succes wordt, gaan we alleen maar uitbreiden. En hoe meer geld we binnenhalen, hoe beter het is en hoe meer we kunnen aanpakken voor Stichting Kinderhulp. En echt wat kunnen gaan betekenen. En het verschil kunnen maken. Onze website is www.bobbusbonaire.com, www.stichtingkinderhulpbonaire.com en bij het telefoonnummer 786-4063. Daar kunnen ze me op bereiken en als er vragen zijn, dan zal ik ze zeker beantwoorden als ik daartoe in staat ben.